Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de schuld van Figor opgelopen is tot $12 miljoen. En dat heeft ertoe geleid dat Toebase samen met de regering van Curaçao heeft besloten dat het contract met de internationale onderneming Figor is opgezegd. U weet het misschien nog, 18 maanden geleden, 1,5 jaar geleden, werd er een overeenkomst ondertekend met het bedrijf, waarbij Figor voor de komende 30 jaar het beheer en de exploitatie van Isla en Bullenbaai op zich zou nemen. Maar nu is er al een schuld van $12 miljoen ontstaan en komt Figor dus haar afspraken niet na. Dat heeft ertoe geleid dat Toebase-directeur Patrick Newton en premier Gilma Pic-Pisas gisteren in een persconferentie uitlegden dat de samenwerking is beëindigd. De beslissing zal geen gevolgen hebben voor de 250 werknemers van de Curaçao Refinery Utilities CRU, zo heeft de regering bekendgemaakt. Wat er wel gaat gebeuren, daar wordt nu aan gewerkt. Minister voert maatregelen in na brand. Daarbij gaat het om minister Roderick Middelhoff van Economische Ontwikkeling. Hij heeft gereageerd op de brand die is uitgebroken op het Wilson Papacodet-plein, waar de kraamhouders van de Nieuwe Markt, de Marché Nobo, zijn gevestigd. Onmiddellijk nadat melding was gemaakt van het incident heeft de minister actie ondernomen om de veiligheid van alle kraamhouders te waarborgen en het gebied te beschermen. De veiligheid van verkopers, bezoekers en bewoners in het gebied heeft onze hoogste prioriteit, aldus de minister. We hebben direct gehandeld om de situatie onder controle te houden, terwijl de evaluaties plaatsvinden. Voorlopige inspecties zijn onderweg om de omvang van de schade vast te stellen en te bekijken hoe de handelaren kunnen worden geholpen bij de schade die ze hebben opgelopen of bij het verlies van goederen die ze willen verkopen. Daarbij zal het ministerie nauw contact onderhouden met de stichting Marché. Skelet gevonden in tuin. Dat is wel een heel bizar bericht. Dat kwam gisteren naar buiten. De politiecentrale kreeg meldingen in verband met een skelet dat door bewoners van de Kaya Amos was aangetroffen in de tuin van een huis in aanbouw. De centrale heeft erop een eenheid naar de locatie gestuurd om de situatie vast te leggen. Er werd inderdaad iets aangetroffen wat lijkt op een menselijk skelet. Vervolgens werd de aanwezigheid van de technische dienst ingeroepen. De resten zijn in beslag genomen in afwachting van verder onderzoek. Maar volgens de politiewoordvoerder is het nog niet bevestigd dat het hier om menselijke resten gaat, dan wel om dierlijke resten. Dat moet nog nader onderzocht worden. CMC heeft nieuwe medische directeur, dat heeft het ziekenhuis gisteren bekendgemaakt. Ludmila Garmers is benoemd tot nieuwe medisch directeur. Na een uitgebreide selectieprocedure keert Garmers, zelf afkomstig van Curaçao, terug naar het eiland om haar ervaring op het gebied van medische opleiding, ziekenhuisbestuur en acute zorg in te zetten voor de lokale zorgsector. Ze heeft een lange staat van dienst binnen de gezondheidszorg en was onder meer hoofd van de afdeling anesthesiologie en pijnbestrijding in Nederland. Curaçao krijgt nieuwe cedula. Dat heeft de minister van Bestuur, Planning en Openbare Dienstverlening, Kimberly Louyantai, bekendgemaakt. Tenminste, het staat in een van de punten die het ministerie naar buiten heeft gebracht. Aan het begin van het jaar hebben de ministeries laten weten wat ze allemaal bereikt hebben in 2025. Daar behoort ook bij de invoering van een nieuwe cedula. En deze nieuwe en moderne identiteitskaart zal er een zijn met cyberbeveiliging. Het is ook vastgesteld dat deze nieuwe identiteitskaart gebruikt zou kunnen worden voor reizen binnen het Koninkrijk als alternatief voor het paspoort. De minister werkt eraan om ook een cedula, ook een kaart in te voeren die dus goed beschermd is en ook kan worden mee gereisd. Verdachte ontkent gooien van bom. Dat was gisteren in een rechtszaak te horen. Er speelde een hoger beroep tegen Alphason C. Hij is eerder veroordeeld tot 12 jaar gevangenisstraf wegens het gooien van een bom bij Groot Santa Marta in de
oudjaarsnacht van 2024 op 2025. Verschillende mensen liepen daarbij ernstige brandwonden op. Maar hij zegt dat hij niet degene is geweest die de bom heeft gegooid. In eerste instantie werd gedacht dat hij dat was, omdat hij een relatie had met iemand in dat huis en dat die verbroken zou zijn. Tegenover de rechter legde hij uit dat hij zelf de relatie verbroken heeft en dat hij verder geen wraakgevoelens had in de zin dat hij een bom wilde gooien. Dus hij ontkent zijn betrokkenheid. Ongelukken met auto's. Twee opvallende ongelukken gisteren op Curaçao. Rond 4 uur 's ochtends ontving de politiecentrale een melding dat het de hoogte van de rotonde van Janwee een voertuig was gekanteld. Bij aankomst van de politie troffen zij een gekanteld voertuig aan. De bestuurder gaf aan dat hij vanaf de Cerulora-weg kwam en niet had opgemerkt dat er een rotonde voor hem lag. Mensen die daar vaak rijden weten inmiddels wel dat er een rotonde ligt. Maar de bestuurder verloor de controle over het stuur, botste tegen de rotonde en kantelde vervolgens. Er moest een kraan worden ingeschakeld om het voertuig weer recht te zetten. En op de Schottegatweg Oost in de vroege ochtenduren was er een auto in de goot terechtgekomen. Het gaat om een Toyota RAV4 SUV. En de bestuurder was gaan slippen als gevolg van regenval. De bestuurder verloor de controle over het stuur, waarna het voertuig in de goot belandde. Hij was erg geschrokken, maar raakte niet gewond, gelukkig. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier e vos merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e vos saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com un tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines en premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y opi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir de website www.extra.cw y participar para Botadeno. ¡Suerte! We beginnen met goed nieuws van USA Today. De krant in Amerika heeft een top 10 opgesteld van beste Caribische bestemmingen. En Curaçao is geëindigd op de eerste plaats. Dat is mooi nieuws. Nummer 2 was Anguilla. Nummer 3 Sint Maarten, Saint Martin. 4 Barbados, 5 Aruba. En over Curaçao zegt men dat het eiland in het Nederlandse Caribische gebied beschikt over een koloniale binnenstad met pastelgekleurde gevels, waar winkelen en dineren perfect samengaan met ontspannen stranddagen op stroken wit zand die aanvoelen als een privé-oase. Daar wonen we dus. Wat een prachtige omschrijving. Voor avontuurlijke reizigers zijn er off-road ATV-tochten en wandelingen in het Christoffel Nationaal Park. Terwijl voor de ontspannen vakantieganger een zeiltocht bij zonsondergang absoluut niet mag ontbreken. Nou, je zou er bijna zin krijgen om er naartoe te gaan. Dan, minister Van Wil sprak gisteren in de Tweede Kamer over de ontwikkelingen in Venezuela en de relatie met de ABC-eilanden. En hij noemde het een geluk bij een ongeluk dat de verhoudingen tussen Nederland en Curaçao, Aruba en Bonaire, mede door deze situatie, flink is verbeterd. Die is verbeterd rond de Amerikaanse militaire actie. Hoewel we nu geen acute dreiging zien, heeft het ons wel veel gebracht, zei de VVD-minister tijdens een debat over de situatie in Venezuela. Volgens hem is er nu nauw en persoonlijk contact en er wordt gewerkt aan het uitwerken van plannen voor de eilanden die op een kwetsbare positie liggen qua logistiek. De minister zei dat de samenwerking niet stopt nu de dreiging voor de eilanden voorbij zijn.
Kijk even naar het fragment van de minister waarin hij speciaal ingaat op de relatie met de eilanden. Afgelopen weekend werd ik, net als velen van u, in mijn geval geattendeerd door onze ambassade in Caracas, maar ook die op basis van wat er natuurlijk gebeurde, opgeschrikt door de operatie die gaande was. Wij zijn daar niet over geïnformeerd door de Verenigde Staten en zijn op dat moment informatie gaan verzamelen. Wat is aan de hand? Wat kunnen wij hierover te weten komen? Wat betekent dit voor Nederlanders in Venezuela? En wat betekent het voor onze eigen eilanden in het Caribisch gebied, zo dicht voor de kust van Venezuela? Wat betreft de Nederlanders in Venezuela hebben we zo snel mogelijk een pushbericht uit doen gaan om diegenen die daar in het gebied aanwezig zijn op te roepen om contact te zoeken met de ambassade en eventuele hulpverzoeken te kunnen kanaliseren. En natuurlijk is er ook direct gekeken of iedereen vanuit de ambassade, zowel lokaal als uitgenomen personeel, kon worden gelokaliseerd. Dat was gelukkig al vrij snel het geval en onze ambassade is dus ook altijd aan het werk gebleven daar. Er zijn ook geen hulpverzoeken ontvangen van Nederlanders in Venezuela. Dus wat dat betreft hebben wij de dienstverlening geopend. Maar bleek al vrij snel in de loop van de volgende dag dat er geen sprake was van grote onrust of onlusten in Venezuela. En was er dus geen aanleiding om onze hulp te vragen om daar het land te moeten verlaten. Onze ambassade is ook op dit moment nog open. Wat betreft de eilanden hebben we natuurlijk gezien dat er sprake was vanwege deze operatie van een onderbreking van het vliegverkeer. En dat heeft wel degelijk geleid tot hinder. Mensen konden de eilanden niet verlaten, dan wel konden niet naar de eilanden toe. De eilanden hebben dat overigens in alle kalmte en rust weten te managen en gezorgd dat iedereen adequaat onderdak kreeg. Maar uiteindelijk heeft dat natuurlijk wel geleid tot enige overlast. Gelukkig is na 24 uur het luchtruim weer geopend, is het vliegverkeer hervat en is de situatie nu weer normaal. Op dit moment is de situatie op de eilanden terug naar normaal. Natuurlijk is er schrik geweest, maar ook nu is er nog geen zichtbare teruggang in het aantal boekingen. Draait wat dat betreft de bevoorrading nog door, draait de toeristische industrie door en zijn er geen aanleidingen voor ons om extra maatregelen te nemen. Ik verwacht ook niet dat die situatie snel gaat veranderen, maar daar zal ik zo meteen op terugkomen als ik de toekomst schets van hoe zie ik Venezuela nu de komende tijd ontwikkelen. Want in Caracas op dit moment is natuurlijk sprake van een weliswaar stabiele, maar niet hele bestendige situatie. En dat komt door de aanvliegroute die door de Verenigde Staten is gekozen voor deze operatie. Die zag erop dat de huidige situatie van Venezuela, waarin Venezuela zich bevond, met een grote rol in de narco-industrie in het Caribisch gebied in de Verenigde Staten, met een grote uitstraling van onrust en onveiligheid op de regio. Het werd al genoemd, ik heb het ook in de brief genoemd, 8 miljoen vluchtelingen, een grote invloed van Venezolaanse maffia, gelieerd aan het bewind van Maduro in diverse landen. Ik heb diverse landen gesproken de afgelopen 24 uur. Ecuador, Panama, Colombia. De hele regio heeft last van wat daar de afgelopen decennia is neergezet. En wat een complete failed state, een narco-state Venezuela uiteindelijk is geworden. En dan kregen we vanochtend te horen dat minister Hato naar de Mailcollege gaat om polshoogte te nemen. Dat het daar gisteren een schietpartij plaatsvond. Vanuit een auto werd geschoten. Het hoofd van de school is bedreigd. Het is een beetje een onduidelijke situatie. En de minister wil duidelijkheid krijgen. We hebben nog niet de beelden daarvan. Die zult u op een later moment zien. Dan gaan we naar internationaal nieuws. Want voormalig presidentskandidaat Enrique Marquez is een van de politieke gevangenen die gisteren is vrijgelaten door de Venezolaanse regering. Blijkt uit een video van een lokale journalist waarin Marquez zich tot zijn vrouw richt. De 62-jarige man werd in januari 2025 opgepakt. Hij had zich kandidaat gesteld voor de presidentsverkiezingen in juli 2024 om eventueel Edmundo González Urrutia te vervangen als die van de kieslijst zou worden geschrapt. Voor zijn arrestatie was Marquez een juridische kruistocht begonnen tegen de herverkiezing van Maduro. De
oppositie, maar ook het grootste deel van de internationale gemeenschap maakte gewag van fraude en hij kwam daartegen in het geweer. Onder meer de EU drong al langer aan op de vrijlating van verschillende politieke gevangenen. En volgens de Venezolaanse parlementsvoorzitter Jorge Rodriguez, dat is de broer van interim-president Delcy Rodriguez, moeten de vrijlatingen worden gezien als een gebaar van vrede. Nou, dat is altijd mooi. Wij zijn aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. En we zijn er niet morgen, we zijn er maandag weer. Het is weekend. Geniet ervan. Tot maandag. Dag.